Miljoen, het is die 24 maart. Welkom bij Bient. Miljoen, Jeanette Provoost van de GGD, die een stontje die had voortendaallijks op met het broeken van gevaarlijke nullen. Simon Faik hoe de stap van de Marten van Murkje de Vries naar het Europees Hof. En waar wil 24.000 euro betalen voor de chroniek of de historische geschiedenissen van Friesland? Oud, uniek, 25.000 euro. En u zit er gewoon met uw blote handen aan. Ja, we hebben afscheid genomen van de witte handschoentjes. Historicus, wat zo spanning daar. Welkom. Joost zal dus meer vertellen hoe dat boek. Je hebt zelf ook een exemplaar meenam. Dit werd net veild. Maar hoe dat boek je het wel? Hoe bijzonder is dat boek eigenlijk? Nou, mijn eigen boek is net zo vreselijk bijzonder. Maar het boek wat nog verkeerd aanbrengen wordt, dat is denk ik wel meer bijzonder. Dat is een parel van Friesland? Ja, er zitten mooie kleurtjes in, maar ik zou het er net vertellen. Oké, spannend. Nou, ik hoop dat de andere mensen het wel doorgaan. En hopen dat hij waarom komt naar Friesland. Dat zou heel mooi wezen. Ja, we hebben het even over de GGD Friesland. Want die instantie is voortendaallijks ophouden met het broeken van injectienullen van het merk Terumo. Het programma Dossier 1 Vandaag maakt juist bekend dat uit deze nullen epoxylim komen kennen. Vaccinfabrikanten Sanofi Pasteur MSD en GlaxoSmithKline gebruiken de Terumo-naalden voor hun vaccins. Dossier 1 Vandaag heeft kunnen achterhalen dat het vooral gaat om vaccinaties als DKTP, BMR en hepatitis A. Uit miljoenen injectienaalden lekt dus een lijm die mogelijk gevaarlijk is voor mensen. Het kan jaren duren voordat je ziek wordt. Maar uit onderzoeken blijkt dat deze hormoonverstorende stoffen kunnen zorgen voor de ontwikkeling van verschillende soorten kanker en vruchtbaarheidsproblemen. Ja, dit is een fragment uit die uitsturing Jeanette Provoost. Je bent arts bij de GGD, maar ik vaccineren. Dus je zeer juist dit programma. En ja, wat dacht je eigenlijk? Nou, het was niet door het programma dat wij erop geattenteerd werden. We wisten het al eerder. We hebben om 4:30 ongeveer telefoon gekregen van de medisch adviseur van het RIVM, die ons hiervan op de hoogte bracht. En toen zijn we al begonnen om maatregelen te nemen. Ja, maar wel naar aanleiding van het onderzoek van vandaag? Wel naar aanleiding van het onderzoek van want je hebt een PMI-naam. Ja. Ik ben net zo happig op al die nul, maar zit ik gelukkig in een hoeske. Ja, dit ben ze. Dit ben ik de nul die je inbroeken en die we gebruikt hebben. Nu niet meer. Ja. Dat gebeurt dat? Nee, vanaf gisteravond hebben we van het RIVM het advies gekregen om deze naalden niet meer te gebruiken. Daar waren we het volledig mee eens. En de consequentie is dat we vanaf vandaag deze naalden niet meer gebruiken om te vaccineren. Ja, weer schrok. Ja, we zijn wel geschrokken dat dit zomaar heeft kunnen gebeuren, terwijl we deze naalden al verscheidene jaren gebruiken. Nou, hoe lang al, weet je dat? Nee, dat kan ik niet zeggen. Het zijn diverse jaren en dat geldt niet alleen voor ons, maar ook voor ziekenhuizen, andere GGD'en en andere vaccinerende instellingen. Ja, en je broek zegt puur alleen nog voor de vaccinatie? Alleen voor de vaccinatie, ja. En kun je nog even nemen van wat? Want dan weten ouders van naar de kijk van... Hey. Ja, ze worden gebruikt op de consultatiebureaus. Daar worden de kinderen van 0 tot 4 jaar gevaccineerd. Die krijgen daar vaccinaties tegen difterie, kinkhoest, tetanus, polio, hepatitis B, bof, mazelen, rode hond, pneumokokken en meningokokken. Nou, de hele cocktail bij elkaar. En ook kan ik me vaststellen dat er ouders binnen... die denken, ja, maar mijn baan is ook gevaccineerd. Maar zou nullen. Ja, dat en dan komt er mogelijk liem en orenstoffen in het bloeddeel. Kun je uitlezen wat er het gevaar van is? Dat is heel moeilijk om dat hard te maken wat daar de gevolgen van zijn. Onderzoeken, zoals ze net in het filmpje al aangaven, geven aan dat dat mogelijk aanleiding zou kunnen zijn tot vormen van kanker en hormoonverstoring van de huishouding. Verstoring van de hormoonhuishouding. Dat zijn echter hele lange termijn effecten en de onderzoeken die daarnaar gedaan zijn heel beperkt. Bovendien zijn die onderzoeken gedaan naar inname via de mond van die stof, terwijl wij met het vaccineren die stof rechtstreeks in het lichaam brengen. Dus dat kan hele andere effecten hebben. Het is heel moeilijk om te zeggen wat daar de consequenties van zal zijn. Maar het klinkt wel behoorlijk alarmerend. Ja, het is natuurlijk... toen wij dit hoorden, was het ook voor ons de reden om direct en zo snel mogelijk adequate actie te ondernemen. Want alle kinderen in die leeftijdscategorie hebben in principe
deze injecties gekregen. Ja, maar niet allemaal met deze naalden. Maar wel heel veel. Het is niet meer na te gaan nu wie welke vaccinatie Maar heeft het gaat wel gekregen. om toezen en neem ik aan, hè? Ja. In Friesland, Ja. Ja. absoluut. Maar in heel Nederland nog veel meer. Wat doe je hem nou op dit stuit? Qua vaccinaties? Op dit moment is het zo dat we proberen om te vaccineren met andere naalden. Daarvoor hebben we van andere fabrikanten. Daarvoor hebben we er voldoende om de grote vaccinaties, de groepsvaccinaties die we voor 9-jarige kinderen en voor 13-jarige meisjes centraal organiseren, om die uit te voeren. Vandaag hebben we de vaccinaties op de consultatiebureaus gestopt, totdat wij andere naalden voldoende beschikbaar hebben om die door te gaan. Dus dat serieus nemen in het wol. Dus, Ja. Ja, wils toch de inspectie uit van nou... De inspectie is een onderzoek gestart. In samenwerking met andere Europese partners zelfs, omdat de naalden over de hele wereld worden gebruikt. Maar die verwacht pas over enkele weken een uitslag van het onderzoek te kunnen geven. En daar gaan we niet op wachten. En je moet ook bij de telefoon zitten, bij de GGD? Ja. En de Kamer er een soort belt? We hebben tot nu toe vandaag zo'n 40, 50 telefoontjes gehad. Dus dat is heel beperkt, maar dat kan natuurlijk in de komende dagen nog toenemen. En wat vregen die mensen dan? De meeste mensen vragen algemene informatieve over. Gebruiken jullie die naalden? Wat doen jullie nu? Ik kan niet worden gevaccineerd, hoor ik. Waarom is dat? Heeft het met die naalden te maken? Dat soort vragen. Er zijn maar een enkeling die de vraag stelde die u hier voorstelde. Zo van, mijn kind is gevaccineerd met zo'n naald. Dus echt paniek is er dus nog net? Nee. Wat doen je het ouders ze die het net bellen, maar thuis denken van, oh, nog een ierspreek is krek west. Een beetje eng. Ja. Dat ze in principe gewoon het kind in de gaten moeten blijven houden. We weten niet goed wat de vervolgen zijn. En als ze er zijn, dan waarschijnlijk alleen op lange termijn. Mochten er vreemde dingen optreden, maak er dan melding van. Het Nederlands Instituut voor Bijwerkingen, dat heet het LAREP. Daar kun je eventueel vreemde dingen ook melden. En als het kind ziekteverschijnselen vertoont, moet je naar de huisarts gaan. Ja. En had je nou Bigelix opgenomen worden in een ziekenhuis? En dat ziekenhuis, daar weten we nog niks van, hè? Of die nullen broekt. Hoe kun je het dan het beste opstellen als patiënt? Je zou gewoon kunnen vragen wat voor naalden zullen de mensen gebruiken. Of ze de naalden van dit merk gebruiken. En dan mag je gewoon zeggen van, dit doe ik net. Of broekoors. Gebruik maar andere naalden, ja. Okay. Maar ik kan me niet voorstellen dat de ziekenhuizen niet vergelijkbare maatregelen hebben genomen als wij. Ik ben ervan overtuigd dat ze dat doen. Toch vind ik het ongelooflijk dat dat kan gebeuren. Ja. Dat is toch bizar? Ja. Over de hele wereld. Ik bedoel... Als je kijkt naar de uitzending van gisteren, dan lijkt het dus dat de controle op de productie van deze naalden tekort zwaar schiet. ondermaat. Ja. Ja. Nou, het is een wake-up call, zoals ze dat in het Engels zeggen. Wekken we een scherp wezen. GGD heeft de site, ggd.nl Ja, of ggdfriesland.nl. Ja, en er is ook ook een telefoonnummer, mochten de mensen persoonlijk met iemand vragen willen stellen. Dan kunnen ze bellen, maar dat telefoonnummer staat ook op de site. Okay. Hartelijk dank voor jouw uitleg. Graag gedaan. Mooi. Ja, dadelijk zeggen we weer even naar een reportage over het Trekfestival in Noord-Eerst-Friesland. Nou zullen we het hebben over een naai haatstik in de zaak over de moord op Murkje de Vries uit Kortse Tille. De dierder, iets I uit de Harkema, die werd verliezen hier in Hege Beroep veroordeeld tot 24 jaar cel. En ik praat erover met die verslagjouwer Simon Fuik. Want daar is een soort contact met ITSI en er zijn ontwikkelingen in deze zaak, vooral qua medicijngebruik in. Dat is heel belangrijk. Wat is het? Het is tegen de uitspraak in hoger beroep tegen het arrest in cassatie gegaan naar de Hoge Raad. En daar is eigenlijk het allerbelangrijkste moment altijd het moment dat de advocaat-generaal het advies geeft aan de Hoge Raad hoe ze ermee om moeten gaan. Nou, daarin staat de vraag volledig centraal. Was er sprake van een mogelijk verband tussen de bijwerking van antidepressiva, het is een beetje medische uitzending, en het plotselinge geweld dat hij tentoon heeft gespreid. Hij heeft iemand om het leven gebracht, 2 mensen bijna om het leven gebracht. En die vraag is afgelopen dinsdag, precies een week geleden, is die door de advocaat-generaal beantwoord. En die zegt nee, wij gooien het van tafel. Dus eigenlijk is hiermee het cassatieberoep van tafel. Pas op 19 mei wordt dit officieel bekendgemaakt. Maar alle insiders verwachten dat dit wordt overgenomen door de Hoge Raad. En ik heb ook aan Eerst gevraagd, en dan? En hij zegt, ja, dan gaan we naar de Europese Hof. Want we willen echt zo graag meer weten over of er inderdaad een rol is geweest voor die antidepressiva. Ja, voor de mensen die de zaak net goed kennen, we hebben het even op een rietje gezet. Dan wordt het helder. Dennisje? Ja.
Murkje de Vries waat op 2 februari 2018 haar wenning deesketten. Iets joeg haar de schuld van zijn skiering en kwam verhaal heljen. Het slachtoffer M. de Vries, dat reeds in bed lag, is naar het dak van haar woning gevlucht uit angst voor de gewelddadige confrontatie met verdachten. De laatste momenten van haar leven zijn afschuwelijk geweest. In die woning heeft hij 2 mijl van dichtbij op M. de Vries geschoten, terwijl zij zich in de dakgoot bevond waar zij naartoe was gevlucht. Even daarvoor hier de dieren bezocht zijn ex-vrouw en haar nieuwe vriend dier te zitten. Beide rekken zwier verwoenen. Iets zei dat het gebruik van het antidepressivum paroxetine hem tot die dier brocht had. Uit onderzoek doch blikken dat dit mogelijk van invloed west had, maar de zaakkundigen kunnen dat net maar zeker iets sissen. Nou, dit draait het uiteindelijk al hier om. Hè? Ja. Hij zei, ik heb antidepressiva gewoon, daarom heb ik dit dien. Ja, maar hij zegt, dat is niet helemaal zo. En ik wil eigenlijk toch even vooraf ook zeggen, van deze It's is wel een atypische veroordeelde. Hij is veroordeeld. Het is een man die zegt, als je zoiets doet, verdien je eigenlijk om nooit meer op straat te komen. Hij doet dit ook niet omdat hij zijn straf van 24 jaar aanvecht. Hij zegt, ik wil zo graag weten hoe ik ineens in die moordmachine kon veranderen. Maar andere mensen moeten dat ook weten. Voor de nabestaanden, slachtoffers van belang, maar voor de hele maatschappij. Want het is een hardnekkig fenomeen. Eens in de zoveel tijd is er weer zo'n zaak waarin iemand eigenlijk plotsklaps in zo'n moordmachine verandert. Dat is zijn drijfveer. En in deze zaak, in deze specifieke zaak van It's, is er eigenlijk voor de 2e, 3e keer gebeurd dat er toch een wetenschappelijke ondersteuning is gekomen. Hij heeft meegedaan aan een volkomen uniek experiment. In gevangenschap is hij gedurende 7 weken een aantal keer getest met in allerlei spelsituaties gebracht. En dan kreeg hij iets toegediend, maar niemand wist, behalve de onderzoeker, wat er in die capsule zat. En daar is toch echt uit naar voren gekomen dat hij inderdaad agressief reageert. En hij heeft die bijwerking. Dat onderzoek is ook weer omstreden omdat hij delict heeft gepleegd naar behoorlijk wat bier. Dus niet alleen die antidepressiva, maar ook bier. Dat kon niet worden nagebootst, want er stond justitie niet toe dat hij bier dronk. Hij was niet in dezelfde stresssituatie, maar toch, de onderzoekers hebben dat vastgesteld. Nou, in een andere zaak in Bad Hoeverdorp, de zogenaamde Bijlmoord. Daarvan heeft de rechters hebben uiteindelijk gezegd, dat gebruik van die antidepressiva heeft een zekere rol gespeeld. Dus dat was een belangrijke erkenning. Er zijn nog wat voorbeelden. 2, Buffalo 3, 4. De zaak in Buffalo is het tekstspelen. Buffalo ook, maar dat is ook een voorbeeld van een zaak waarbij uiteindelijk het toch van tafel is geveegd. Ik vind het bijzonder in de zaak van It's dat door zijn houding werkt hij op alle fronten mee. Sterker nog, op dit moment loopt er een nieuw onderzoek in Groningen, waar hij ook weer aan meewerkt. Echt een goed breed wetenschappelijk onderzoek. Alleen maar om op zoek te gaan naar dat mogelijke verband. Want het is niet alleen in moordzaken, maar er zijn ook zelfmoorden. Er zijn familiedrama's waarin ook toch dit vermoeden is. En dan heb je er verschrikkelijk veel belang bij om daar de vinger op te leggen. Maar hier zit een arts. Ik bedoel, het is, dan zit hij nou net om hem vrij te pleiten. Hij zelf zegt net, ik vind de familieleden heel duidelijk. Het gaat puur om. Ja, dit kind dus elke keer in hoe komen uiteindelijk had je hebt gelijk, er zijn meerdere gevallen van beschreven van mensen die. Nee, absoluut. Alleen het is het oorzakelijk verband, daar zit het probleem in. Verschrikkelijk moeilijk en het is vooral ook het verkeerde gebruik. Dat was ook bij It's. Als je keurig doet wat de artsen voorschrijven, maar ja, schrijven die voor, geven die goede voorlichting. Er hapert van alles, maar het is absoluut zo, niet om hem vrij te pleiten. Hij heeft het gedaan, hij wil die straf uitzitten. Maar daarom zei ik ook van als je dat Hoge Raad, als je dat verliest, dan willen ze door naar het Europees Hof. Puur ook om het onder de aandacht te houden. Ja. Want afgelopen maand gebeurde er in het oosten van het land weer iets wat er verschrikkelijk veel op lijkt. En dan denk je, ja, het is ook van belang. Want het is heel schokkend. Oké, laten we die stap zetten naar het Europese Hof. Want de Hoge Raad zei dus van, nou, we behandelen die zaak dus net. Dus het hoogste geruchtsorgaan in Nederland baant hem hier net op. Uitgaan. De kans is heel groot. Dat zou het zo. Europese Hof. Stel je voor, die zei van, nou, wij leuwen dat wolf van hem. En hij krijgt strafvermindering. Ja, maar wat zou er dan gebeuren? Dat is echt tot na de orde niet aan de orde. En maar zou hij het accepteren? Maar hij heeft letterlijk tegen mij gezegd, als ik strafvermindering zou krijgen, dan schaam ik me voor elke dag die ik minder krijg. Dan zou hij liever zijn straf blijven uitzitten. Even los van de vraag of dat kan, maar daar is hij heel stellig in. En dat is niet alleen nu. Dat is de hele tijd, ik heb al langere tijd contact met hem. Daar heeft hij in de procedure altijd hardop gezegd. Maar natuurlijk is het in het kader van een strafproces. Ja. Dus natuurlijk is dat. Maar maakt het hij komens bij het Europese Hof? Nou ja, ik denk dat echt leidend is. Het is meer het onderwerp op de agenda houden dan dat je een reële kans hebt dat dit verandert. Want ik denk dat die kans vrijwel nihil is. Ja.
Maar er is een ander doel en dat is een groter doel. Ja. Nou, bedankt voor uw uitleg. En dit is toch een unieke zaak. En we zullen afwachten zien wat er gebeurt. Oké. Ja, we zullen nou naar een festival, want er is een festival om het Nationaal Park het Lauwersmaargebied. En ja, en als je daar binnen, ja, dan kun je net oors hebben als omteken ek voor Dwarsemens. En dat doet het Trekfestival dan ook. Dit weekend wordt voor het eerst dat festival houden. En ja, er is van alles te beleven. Er is muziek, eten, kunst en ook omtinken voor de omjouwing. En wij stuurden onze verslagjouwer Miranda Werkman alvast even die kant uit. Het is het grootste festival van Nederland, qua oppervlakte dan. Het speelt hem al jaar al om het Lauwersmaargebied heen, 30 locaties. En het tankt zijn namen, het Trekfestival, om de trekvogels die het al lang ontdutsen hebben hoe prachtig dit gebiedje is. Nou, ik neem deze week een vaproken. En een van die 30 locaties is een natuurkampeerterrein, het Dreamland hier in Kolm. En hier is het Kuikenfestival. En dat wordt georganiseerd terug bij. Dat is ook, of net? Hoi, ik ben Miranda. Hier komt een tent en daar komt een tent. En dan daar hebben we een speeltuin. Daarachter dat douchegebouw. Het festival is een project op de squallen van Olke. Alle band doen gemeen in de organisatie en daar leren ze vanzelfs weer van. Olke wen het zo'n een peer hier in Friesland. Hij vindt het hier fantastisch, de Romte. Zijn hart en mem had een natuurcamping en zij bin vereel op het gebied. Het is zo'n mooi gebied, het Lauwersmeergebied. En dat moeten we met z'n allen meer gaan zien. En ook de mensen uit de regio vooral. Het is gewoon heel leuk als die ook dat meer gaan ontdekken. En liefst natuurlijk ook straks mensen van verder. Wijngaard de Vriesling in Twiesel had als thema Dwarsum Wenjen. No en jet iets. Op 2 weilanden van onze afstand is gewoon iets gevonden waaruit blijkt dat hier boeren zich gevestigd hebben. En dat betekent dat hier voedsel geweest is en dat de grond hier gewoon gunstig was. Vandaar dat het Easttierde Museum ook hier aanwezig is. De link met het Trekfestival is natuurlijk ik het wijnen, want die meesten die 130 toeren die link kwamen, die zetten haar naar wijnen. Dat zijn trekkers, die gingen eerst achter de beestnoer om er op te bejagen. En dan in die tijd maken ze dan gebruik van typisch. Ja, wij leveren hier ik een typie. Bezoekers kunnen de hand uit de mouwen stekken en mooi bouwen aan een kunstwerk of aan een modern dwarsumhuis van strieën. We werken zelfs allemaal met materiaal wat we hier zo dicht mogelijk in de buurt kunnen vinden. Dat wil zeggen in Friesland. Want het heet ook het Trekfestival en ik ben ook een trekvogel. Dat wil zeggen dat ik dit veel buiten Nederland ontwikkeld heb. Maar een trekvogel die landt hier graag. Dus ik land hier ook graag met deze aanpak met de strobaal. Wil ik de Friezen leren hoe dat gaat. En dit huis is ik volslijn dwarsum bouwd en zelfs versind. En in 2 zin, waarom is het hier mooi voor jou? Poeh. Ja, dat is een heel erg een gevoel, Miranda. Dat is echt, dan ga ik bijna huilen. Echt? Ja. En dat kan ik dus eigenlijk niet uitleggen. En ik hoop dat mensen wat meer op hun gevoel gaan vertrouwen. Dat zou veel meer leidend moeten zijn en niet alleen maar winstbejag of er beter van worden. Nee. Dan mag je hem drinken. Dat is mooi zijn. Proost. Proost. Heerlijk. Ja, Tret zei het even. Ja, onder de likers op Facebook verloten wij 2 paspartoutkaarten voor het festival dat nou vreed Iepenewut in Dokkum. En morgen zorgen we Oedergreens bij de haven in Zoutkamp. Ja, dit boek, de chroniek of de geschiedenissen van Friesland, gaat op het stuit. Nou dat wij praten onder de hamer op een online veiling. En dat moet dus op zijn meest €24.000 opbrengen. Hotso Spanninga, historicus. Ja, dit boek is dus van jou. Ja. Dit is net zo uniek als dat boek, hè? Want dan zie je het je net live zelfs. Nou, dan heb ik het jou net in handen, jongen. Nee, wat heb jij hiervan vertellen? Ik denk ongeveer 24 jaar heeft het een 300 goenen het kosten. 300 goenen? Goenen, ja.
En nou, €24.000 voor een heel oorexemplaar. Wat is het verschil eigenlijk? Nou, ik denk, dit is echt een gebruiksexemplaar. Als dit nou verkocht wordt, zou het net meer dan €400 opbrengen. Maar hier zitten de kaarten net in. Daar zijn 3 hele mooie kaarten. En het exemplaar wat nu verkocht wordt, met de kaarten inkleurd. De titelpagina is net inkleurd. Het originele band zit er net om. Het is heel kwad afsneden toen het op mij inboen is. Dus dit is net zo'n bijzonder exemplaar. Maar je moet er wel zeggen dat het wel een bestseller had in die tijd. In het begin in van de 1622. Ja, dat het hier in Lenai is nog wel verkocht. En ik kan niet zien dat het bepaalde exemplaren dan binnen de letters binnen verslieten, de leerde letters. En daar binnen dus een heel soort van printen. Ja, het wie dus een heel boek. Maar één daarvan wie heel bijzonder, die wie volslijn inkleurt, is nou te zien dus in Amsterdam. Ik op een kijk daar, dat wie sneun. Wij komen er even heen om het echt origineel even te vieren. Ja, wat dit boek vrijwel uniek maakt, is dat het helemaal gekleurd is, met de hand. Als je dit boek openslaat en je ziet de waanzinnige kleuren die de ongelooflijke vakman heeft gebruikt en die eigenlijk na 400 jaar nog onveranderd zijn, ja, dan ben je natuurlijk enorm onder de indruk. En vooral als je merkt dat dit pas het begin is en dat je al bladerend alleen maar kleur tegenkomt. Het was in de 17e eeuw wel gebruikelijk om bijvoorbeeld de kaarten en andere kopergravures in te kleuren. Maar hierbij zijn dus ook de ornamenten onderaan de pagina, de initialen, in verschillende kleuren met de hand ingekleurd. Het is cadeau gedaan aan een belangrijke diplomaat uit Zweden, vertrouweling van koningin Christina. En er staat ook een handgeschreven opdracht van Winsemius in dit boek voor deze meneer. Ja, we verwachten een prijs van 25.000 tot 35.000 euro. Niet gering, maar u moet zich voorstellen, het is ook een unieke kans die je hebt om misschien wel een van de belangrijkste boeken over Friesland te kopen die er zijn. Ja, hoe rent het boek op de stuit, op een veiling? Toen ik van Hoesgeer wie er dan geen bad uitbracht. Nee. Ik krijg weer het nou nog altijd net. Nee. Maar het kind denk ik nog wel. Want zonder hoe ik de veiling is dan sloes. Wat verwacht je ook, 24.000 euro? Nee, ik verwacht je het eerlijk net. Want ik ga even nagaan wat de laatste jaren wat het boek opbracht heeft. Want we zijn wel een soort keer aan. Bij Bub Kuiper in Haarlem, een wel heel bekend veilinghuis, is het de laatste 2-3 hier is het een peker aanbeen. En de mooiste exemplaren, met de kaarten die het inkleuren wien. Een fine copy zat het veilinghuis uit. Het doet toch wel €100 opbracht. Ja, dat is een fractie. En verleden december is een exemplaar verkocht op Katowiki. Dat is ook een internetveiling. En dat is ook een heel mooi exemplaar. Gekleurde titelpagina, gekleurde kaarten. Alle kaarten erin, alle 3 kaarten. Die meer vaak eruit hellen. Hè, omdat de meesten het aan de wand houden. En dat heeft toen €2600 opgebracht. Dus een sketchje, maar... En waar draait het eigenlijk, het boek om? Wat is het? Ja, het is een geschiedenis van Friesland, want de man zijn eigen tijd. En het begint er heel betiert. En het is voor een heel groot pad, dan zit de mensen die de 4 daarvoor, is het baseren op de apocryfe skietskroeiing. Hele fantastische verhalen dat de Friesen afstammen van Friso, die dan uit India afkomt, zo wijze zo. Maar het boek is wel bijzonder, omdat het vooral na 1500 wel heel betrouwbaar is. En die Winsemius heeft dus ook stikken broekt die er nog niet meer binnen. Dus historici die binnen wel heel blij mee, want die archiefstikken waar hij zich op baseren had, die binnen verdoen. Ik heb ook nog één vraag. Hè? U zei voor het filmpje dat het boek een enorme bestseller was in die tijd. Maar ik heb een beetje verstand van de Willem Barendzaak. En die is gebaseerd op het dagboek van Gerrit de Veer, een van die bemanningsleden. Ja. Nou, het heeft in diezelfde tijd gespeeld, hè, 1597, dat was Nova Zembla. En ik heb altijd begrepen dat in de 17e eeuw juist dat dagboek misschien wel de absolute bestseller is geweest in Nederland. Ja, maar ik heb door de boeken die in Friesland uitgekomen binnen. En dat is net in Friesland. Oké, ja, niet zozeer, maar het is wel heel grappig dat juist ook zo'n Friese zaak opnieuw een oud boek een rol speelt. Want het is eigenlijk in dezelfde tijd, gewoon precies dezelfde tijd. Ja. Maar dit is dus een bijzonder boek. Had hij net, want 24.000 is echt het leegste bod, hè? Ja, dat is Oors gaat hij net voort. Ja, denk ik. Maar ja, we hebben hier toch Tresor. Waarom komt het je net in? De kinderen toch wel wat missen? Tresor heeft meerdere exemplaren. En ik wel mooie exemplaren. En het is op zich net, de uitjeft zelf is net bijzonder. Het is
Het is heel kunstzinnig is het inkleurd. En dat maakt het bijzonder. Ik omdat al die prenten zijn heel veel prenten in. Ik van een grote pier en al die oude Friese koningen. En die ben stuk voor stuk die inkleurd. En dat kennen we dan net. En als er een exemplaar in naar Friesland maakt, dan zon je zitten dan met het Fries Museum. Ja. Oh, dus het Fries Museum. Nou, een oproep. Ze hebben nog ontzonhoeren. Nou, we uitsturen nog een keer, nog een hoeken. Jo, zult dus net mooi bieden. Maar ja, laten we hopen dat het in goede handen komt. En naar Friesland. En dat er een sponsor komt. Ja, hartstikke mooi. Allie, bedankt voor je uitlezen, Joet, op deze bindtafel. Wij binnen mooi werven zelfs bind. En dan zit hier Ritsko van Vliet. Want takken hier komt er een vaststelling over het leven van hem en zijn huid. En dat is de verneemde louter illusionist Ritsko van Vliet senior dus. Dat is mooi. En van nou een hele mooie joen verder. Hoi. Hoor jij er ook bij? Die plannenmakers? Nou, ik kom gewoon... Ze lopen hier weer rond hè, met nieuwe plannen. Oké. Het moet allemaal weer anders.